nieuws. Arriva wordt de nieuwe vervoerder in Limburg. Aanvankelijk nummer 2, maar omdat de nummer 1 Abellio niet volgens de regels handelde in die aanbestedingsprocedure, is Arriva vandaag naar voren geschoven. Een dochter is het van Deutsche Bahn. Maar had de provincie dit niet opnieuw moeten aanbesteden? Wat gaat er überhaupt veranderen in de komende 15 jaar? Te gast zijn gedeputeerde Patrick van der Broek, maar eerst de aanbestedingsdeskundige jurist Wim Vonderhoff. Meneer Vonderhoff, je zei net al in het nieuws, dit had eigenlijk opnieuw aanbesteed moeten worden. Dit is eigenlijk tegen de regels. Ja. Waarom eigenlijk? Nou, ik wil op de eerste plaats de provincie een compliment maken over de manier waarop ze de aanbesteding op zich hebben afgewikkeld. Want het is een razend ingewikkelde materie die zonder problemen verlopen is. En de provincie wordt in feite de dupe van een fraude op een veel lager niveau. Of er opnieuw moet worden aanbesteed of niet, we hebben net even samen met elkaar overlegd. En ik hoor dat de aanbestedingsprocedure nog niet helemaal afgewikkeld zou zijn. Er is tussen de gunning en tussen de voorlopige gunning en de definitieve vergunning is een standstill termijn. Als de procedure daar is blijven steken, dan zou het de weg die de provincie gevolgd heeft, die zou kloppen. Ik ben ervan uitgegaan tot nu toe dat de aanbestedingsprocedure afgewikkeld was, dus dat er definitief gegund was. Als dat zo is, dan is de weg die gevolgd is onjuist. Daarmee zegt u eigenlijk dat juridisch op dit moment, zoals u net overlegd heeft met de gedeputeerde, dit juridisch correct is en klopt. Dit kan dus, je kunt overgeven aan de nummer 2 uit die procedure. Voor zover er nog niet definitief is gegund. Voor zover er nog niet definitief een afspraak is gemaakt met de beste partij, de winnende partij, dat de concessie is verleend. En is dat zo, meneer Van der Broek? Ja, kijk, volgens privaatrecht is het inderdaad zo, als je gegund hebt, dan moet die partij het ook maar leveren. We hebben hier te maken met het publiekrecht en dat komt erop neer dat wij nu, als daar voorwaardelijk aan Abellio gegund hadden, ik moet ondertussen in het verleden spreken, er is ook bezwaar gemaakt. En eerst zal een uitspraak van de rechter komen voordat je dan ook daadwerkelijk onherroepelijk kunt gunnen. In die situatie zitten we nu. En daarvan uitgaande hebben wij dus ook de mogelijkheid om gewoon naar de tweede te gaan. Ook omdat de eerste feitelijk gebruik heeft gemaakt van informatie die onwettelijk verkregen was. Maar de eerste keer dus dat u in de pers bekend maakte, Abellio gaat het openbaar vervoer in Limburg uitvoeren, was dat nog voorwaardelijk? Was dat nog niet definitief? Ja, nou, we hebben gegund, maar dan wel onder de voorwaarden dat uiteindelijk, want er waren ook partijen die daarna rechtszaken aangespannen hebben. Veolia is daar een goed voorbeeld van. Die rechtszaken zullen eerst afgewikkeld moeten worden. Waarom die haast? Waarom wachten die rechtszaken dan niet af? Want misschien was die eerste deal vele malen goedkoper en interessanter, want daar heeft hij voor gekozen. Eigenlijk is het wel heel erg eenvoudig, omdat wij de procedure ook correct doorlopen hebben. Ik ben ook blij dat een deskundige daar ook complimenten voor geeft. In die zin willen we wel voortgaan in de planning die we zelf gemaakt hebben. Maar Abellio NS was veel goedkoper, betere dienstverlening, daar koos hij voor tenslotte. Nee, maar dat heeft niks te maken met goedkoper, want ze kregen allemaal hetzelfde bedrag, 55,5 miljoen euro aan subsidie jaarlijks. Betere dienstverlening, er was een reden waarom hij voor Abellio koos en niet voor Arriva. Laat ik beginnen met te zeggen dat beide meer hebben geboden dan dat wij gevraagd hebben. We hebben het Limburg net uitgevraagd, dit is het minimum wat je moet gaan rijden. En eigenlijk is dat minimum al vergelijkbaar met wat we nu hebben. En we hebben aan marktpartijen gevraagd, doe het maar beter. We hebben ze als het ware uitgedaagd. En beide hebben betere biedingen gedaan dan dat wij zelf voorgeschreven hebben. Maar toen koos u voor de volle 100% voor Abellio. Ja. Blijft Arriva dan niet second best? Ja, weet je, dat is zoals het nu ook geframed wordt. En eigenlijk is het wel een beetje jammer, want je moet het eigenlijk vergelijken maak maar zo'n vergelijking van als je een 8 haalt bij je eindexamen, dan ben je eigenlijk cum laude geslaagd. En als je een 8,5 of een 9 min haalt, dat is helemaal fantastisch. Maar het is al nu hartstikke knap. Maar 9 min staat altijd mooier, toch? Is altijd mooier, dat ben ik met je eens. Maar ik ben in ieder geval niet cum laude afgestudeerd. Ik had het graag gewild en zo moet je dat ook eigenlijk zien. Beide zijn hartstikke goede biedingen. Vervelend dat. Maar u zegt nog steeds, Abellio was wel degelijk iets beter. Ja, zeker. Waren die procedure volgens de regels verlopen? Ik denk dat Abellio, als ik naar de waarderingen kijk die door de provincie zelf aan de inschrijving gegeven zijn, 25% beter was. 25%. En het gaat om 2 miljard euro over 15 jaar. Ja, dan hebben we het over 500 miljoen euro. Ja. Nee, maar dat is... Zo kun je het misschien niet helemaal uitrekenen. Nee, maar dat is een verkeerde voorstelling van zaken. Hè? Want wij geven 55,5 miljoen euro aan
subsidie om die bussen te rijden en de omzet die een bedrijf maakt. Dus en de subsidie en de 25% van kabelprijs. 55 miljoen euro is nog altijd Is nog veel 10 miljoen geld. euro. Ja, dat is ook zo. Ik bedoel, ik zit hier niet om Hosanna te zeggen Nou, dat 25% van 8 is een 10 en dat is geen 9 min. Ik zit hier niet om een Hosanna-verhaal te vertellen, omdat er gewoon met onwettelijk verkregen informatie een bieding is gedaan. Ik zat hier veel liever te vertellen van hoe we het verhaal verder gaan. En we schakelen daar nu op. Omdat het juist om die 10 miljoen euro misschien wel gaat dadelijk. Dat is toch 10 miljoen euro publieksgeld. Je had kunnen zeggen, NS Abellio, het zal me worst wezen. U gaat nu gewoon uitvoeren wat u beloofd heeft. Nou, dat heb ik net van uitgelegd. Nee, dat hadden we dus niet kunnen doen. Dat heb ik net uitgelegd. Totdat er een juridische uitspraak is. Ja, maar daar wacht u niet op. Nee, omdat we nu de gegevens hebben dat er met de onjuiste informatie, of eigenlijk met de onwettelijk verkregen informatie, is ingeschreven. En dan zijn we gewoon verplicht om ze uit te schrijven. Dat is de situatie zoals die zich nu aandient. Als het inderdaad zo was geweest dat deze malversatie pas over 2 of 3 jaar aan de orde was geweest, dan had je een hele andere situatie. Maar het is zoals het is. Tijdens de voorwaardelijke gunningsperiode waarin we nu zitten, is dit aan het licht gekomen. En dan moet je daar gewoon als zoals dat ook betaamt bij een overheid, correct en goed aan handelen. En dat betekent uitsluiting van Abellio. Ja, ik ben het er niet helemaal mee eens. Ik denk dat uitsluiting een mogelijkheid is. Maar als ik zie hoeveel beter dat de Abellio-offerte was, denk ik dat de provincie ook Abellio had kunnen houden aan haar overeenkomst. Waarom? Omdat niet is aangetoond dat de informatie Abellio gekregen heeft, dat die ook daadwerkelijk gebruikt is in de offerte. In de brief aan de minister zegt de NS-directie dat dat niet zo is. Op de tweede plaats denk ik dat als het wel zo geweest was, dat Abellio een veel slechtere, een veel minder goede offerte gebracht had, om zo dicht mogelijk tegen de anderen aan te zitten. Op de derde plaats is er ook nog een derde partij. Dat is Arriva. En daar wist Abellio niks van. Ten slotte speelt het probleem niet, in mijn visie althans, tussen provincie als aanbestedende dienst en tussen de inschrijver, maar tussen de inschrijvers onderling. Ik denk dat u als provincie rustig had kunnen zeggen, jongens, heel vervelend wat gebeurd is. Dit had niet mogen gebeuren. Maar zoeken jullie dat maar uit, even onjuridisch uitgedrukt, zoeken jullie dat zelf maar uit. Maar wij houden hier wel aan de afspraken die we gemaakt hebben. Ja, dat is... Tenzij een rechter natuurlijk in de procedures die kennelijk lopen, tenzij een rechter zou zeggen van, nou nee, dat kan niet, dat moet anders, maar dat geloof ik niet. Wat is dat zo lachwekkend, hè? Ja, nou met alle respect, daarachter hebben borrelnootjes staan, dan ook de borrelglazen. Het is een redenering die heel sympathiek lijkt, maar we hebben hier wel te maken met wetgeving in Nederland en die schrijft gewoon voor dat als er oneigenlijke informatie gebruikt is, en het is NS zelf, de moeder van Abellio, die dat gewoon ook toegeeft. Maar het gaat over 10 miljoen euro publieksgeld. Ja, daar stapt hij makkelijk overheen, lijkt het. Ik snap er helemaal niet makkelijk overheen. Ik heb het over een Nederlandse wetgeving waar we ons aan te houden hebben. En dat er gewoon malversaties hebben plaatsgevonden. Dat is ook in Nederland. En tegelijkertijd constateer ik dat wat we uitgevraagd hebben, het Limburgnet, door beide partijen aanzienlijk beter wordt ingevuld. Maar blijft de vraag, kijk, u zegt het was voorwaardelijk aanbesteed, blijft de vraag, waarom niet die hele procedure overnieuw? Omdat we in nu hoeverre speelt die thuis uit 2016 een rol? Nee, die maakt hier niks. Maar die zal zeker hebben meegespeeld. Nee, die maakt in de keuze die je hier maakt dat gewoon niks uit. En waarom? Omdat wij nu beschikken over de informatie dat er gewoon gebruik is gemaakt van informatie die illegaal verkregen is. En daar moet je op verhouden. Zo steekt de wereld in elkaar. Maar meneer Von den Hof zegt eigenlijk die 9 min hadden ze ook zonder die informatie waarschijnlijk wel gehaald. Dat is allemaal speculeren. Nee, dat is ook voor een rechter niet zo heel erg interessant. Als de moeder zelf aangeeft dat die informatie verkregen is, dan hebben we ons daarop te verhouden. En ja, dat is wat anders. Kijk, u zegt het nou correct, maar net voor die borrelnootjes zei u het een beetje verkeerd. Want u zei toen dat die informatie gebruikt was. NS-directie zegt uitdrukkelijk in die brief aan de minister dat die informatie niet gebruikt is. Alleen dat ze die ter beschikking hadden. Bovendien, de discrepantie tussen de inschrijving van Arriva en de inschrijving van de NS-dochter is dermate groot dat ik me afvraag, als zij echt belangrijke informatie zouden hebben gehad, dan hadden ze een hele andere, veel dichter bij Arriva en bij Veolia liggende offerte gedaan. Want dat was veel goedkoper voor ze geweest. Qua rendement, zeg maar. Qua offerte, qua reactie op de aanbesteding. Ik vind dat echt allemaal gewoon speculaties. Ik kan er echt niks mee. De wereld is zoals die is.
Onwettelijke informatie is hierbij gebruikt. Daarmee zijn we verplicht om uit te sluiten. En constateren we dat er een tweede is die ook ontzettend goed zorgt voor het openbaar vervoer. Het leidt ook tot een aanzienlijke plus op het openbaar vervoer wat we nu hebben. En dus kunnen we daarvoor. Alternatief zou zijn geweest de aanbesteding helemaal opnieuw gaan doen. En dan ga je helemaal in een moeras terechtkomen. Want dat kun je alleen maar gaan doen als je ook daadwerkelijk andere voorwaarden gaat stellen. En dan lijkt het net zo'n beetje alsof je gaat zeggen van ik beval me eigenlijk niet wie eruit gekomen is. Dus dan ga ik maar wat anders doen. En dat is ook geen optie. En dan blijft feitelijk de optie Arriva over. En daar heb ik alle vertrouwen in, want ze hebben een fantastisch bedrijf. En wat is het grote verschil tussen Arriva voor de reiziger als het gaat en Abellio? We zullen daar maandag samen met Arriva, want het is nu allemaal redelijk kort dag, zullen daar gezamenlijk ook een presentatie over geven. Wat nu het concept is van Arriva. En daar kom ik heel graag op terug, maandag. U zei eerder in het nieuws, meneer Vondenhoff, voordat duidelijk was dat het nog niet definitief is. Je kan niet zomaar doorgeven aan de nummer 2. Als het een definitieve aanbesteding is, dan volgt uit de jurisprudentie dat het niet kan. Maar dat vervalt nu volledig. Ja, dat is een zodanig gewijzigde omstandigheid. Hè, dat is vaste jurisprudentie, Europese jurisprudentie. Dat je dan moet zeggen, dan moet je opnieuw aanbesteden. Bovendien, een offerte is ook maar tijdelijk geldig, dus die is dan ook vervallen. En maar dat is ook zo'n ander aspect. Uit dezelfde jurisprudentie volgt ook, dezelfde jurisprudentie volgt natuurlijk ook, dat als je een offerte accepteert, dat daarmee impliciet de andere offertes worden afgewezen. Alleen, dat is een situatie die zich voordoet als het definitief gegund is. Nou, dat begrijp ik dat hier niet het geval is. En dat is hier niet het geval. En dat is ook informatie waar meneer Vondenhoff niet over beschikt. En daarom dat ook onze eigen juristen hebben die wel het naadje van de kous afweten. Het feit is dat Arriva ook een gestanddoeningstermijn heeft tot augustus 2015. Dus ook daar is het gewoon volledig aan correct. Nog even één vraag. Het is al ongelooflijk gecompliceerd, maar het is in ieder geval duidelijk dat Arriva het gaat doen, want dat is vandaag vastgelegd. Nu is er nog één kink in de kabel mogelijk, is dat Veolia, dat een ongeldig bod uitbracht. Eigenlijk gezegd heeft, als dit doorgaat, dan gaan wij juridische stappen ondernemen. Zou dat nog, wat dat betreft, een breuk kunnen opleveren in de overeenkomst met Arriva? Laat ik dat dit over zeggen. Toen wij 2,5 jaar geleden dit traject startten, hebben we iedere variant doorgeakkerd. Ook dat Veolia, terwijl we bezig waren met de gunning bezwaar zou maken, ook het ACM-verhaal, ook bezwaar maken bij het CBB. Alle varianten hebben we doorgewerkt. Op die ene variant na, waar we nu mee te maken hebben, dat er gewoon sprake is van bedrijfsspionage. Ook nu hebben we alle varianten doorgewerkt. En wij zijn er zeker van dat wat we nu voor kiezen, dat dat gewoon staat. Dus Veolia en dat kan wat dat betreft deze uitspraak en uw beslissing niet meer dwarsbomen. Ook niet door een rechterlijke uitspraak. Zij zullen, schat ik zo in, ik sluit het niet uit, laat ik hem eventjes zo zeggen. Ze zullen daar bezwaar tegen maken. Dus ze zullen weer naar het CBB gaan. Daar zal ook wel een uitspraak over komen. Maar de inschatting die wij maken, dat we daarmee gewoon het traject door kunnen gaan. En op 11 december 2016 er gewoon weer nieuw openbaar vervoer is in Limburg. Met fantastisch nieuwe bussen, nieuwe treinen en een nog beter openbaar vervoer. Hoeveel grijze haren heeft u gekregen van die aanbestedingsprocedure? Ik had er ervoor al een hele hoop, dus dat scheelt. Dus ik heb er een paar bij gekregen. Want het blijft een beetje een aanbesteding met een smet toch, hè? De nummer 2 die het wordt en die rechtsgang van Veolia. Ja, voor nu wel, maar tegelijkertijd denk ik van, ook Arriva heeft een hartstikke goed bod gedaan. En als ze daar maandag over gaan spreken... En dan gaat de champagne ongetwijfeld open. Zonder meer, ja. Dank. Goed.